Klaas, hoe is het? Zoals er wat gestrest uit? Ja, ik heb allemaal deadlines die ik moet halen en de online school, nou, dat trekt me totaal aan, dus ik heb wel redelijk wat stress. Ja, hier in ieder geval de super van uit. Ik heb er even niet verzinnen. Maar het was gewoon een soort spa-dag. Ja, maar we maken net naar buiten. Nee, maar dan mooier. Thuis. Oh, dus mooi thuis is maar. Dit is Klaas. En dit is Bente. Door corona kunnen we de door natuurlijk. En daarom proberen we thuis maar de gekste dingen uit. Dit is Mooi Thuis. Ik dacht, laten we beginnen met een lekker masker. Ik heb hier een hele lekkere, die is mijn houtskool zit hierin. En dat smaakt dan op je gezicht. Ja, En dat is biologisch. het is denk ik net biologisch, nee. Was dat graag? Ik wil wel graag biologisch, maar wist ik regel dat was zelf lekker. Oké. Allemaal leuk en aardig, maar volgens mij kies je gewoon een mooi masker van mij. Als je al die chemische band op je gezicht, dat ook niet hoor. Gewoon puur natuur. Modder is dus goed voor de huidjes, ja? Dit heeft dit natuurlijk uit. Ja, biologisch. Ik denk dat ik een stuk, mijn huidje een stuk beter wordt van wat dan het griezenspel van mij. Heel jeugdig. En dan wordt mijn huid misschien wel mooi, maar ik heb nou het gevoel dat ik zen ben. Nee? Wat hebben we nog meer dan? Dit wie staat hier. Ik heb een hele lekkere smoothie voorbereid. Mijn rode vruchten. Ik hoop dat het die smaakt. Gaat van de dame. Ik pak wel gerstensmoothie. Gerstensmoothie, daar heb ik een stuk ontspannen van die gezonde meuk vandaag. Ik weet net of het helemaal mooi volgens de zendregels, maar... Het ziet erom wat ik zei, hè? Ah, heerlijk. Ik ben eigenlijk wel Hassan. Is dit het dan of... Ik dacht, misschien is het leuk om aan te sluiten met een beetje meditatie. Ik heb nog komkommers voor op eigen. En dan gaan we even mediteren. Best. Nou Klaas, conclusie. Ik denk dat ik dit elke week 1 keer doe, dat ik over 6 maanden wel weer hier heb. Ik moet wel eerlijk zeggen dat ik wel extra zen ben worden door dat gerstensmoothie. Maar al met al, ja, ben ik wel redelijk zen inderdaad. Was er nou iets leuks, geks of grappigs tijdens de corona? Deel het dan, bij de hashtag Mooi Thuis.